Dag lieve mensen, vrolijk kerstfeest en een gelukkig nieuwjaar. Ik hoop dat iedereen het een beetje gezellig heeft tijdens de kerst, ondanks alle ellende in de wereld. Mocht dat niet zo zijn, dan hoop ik dat je je toch gesteund voelt door al die miljoenen mensen die het er ook niet mee eens zijn met wat er nu allemaal gebeurt. Het zijn duistere tijden. De verdeeldheid in de maatschappij is inmiddels een keiharde tweedeling geworden. De overheidsonderdrukking wordt alleen maar erger. Alles schreeuwt, het klopt niet. Wat kunnen we doen? En hoe komen we hier ooit weer uit? Op sociale media gaat een metafoor rond die de situatie waarin we zitten goed weergeeft. Stel er zijn zwarte en rode mieren die met elkaar in vrede leven. Je stopt willekeurig een aantal in een pot. Die pot schud je driftig op en neer, waardoor er gewonden en doden vallen. Daarna laat je de rest vrij. De mieren zullen elkaar nu gaan aanvallen. Het is makkelijk om elkaar de schuld te geven van alle ellende en dat te doen op basis van een eenvoudig kenmerk zoals kleur. Terwijl het debat zou moeten gaan over wie er met de pot geschud heeft en waarom. Zo gaat het met de coronacrisis ook. Het is de overheid die de pot schudt met onlogische maatregelen. Het is de overheid die geen wetenschappelijk debat toestaat zonder censuur. Het is de overheid die het verhaal verzint. En het is de overheid die de onderdrukking handhaaft. Het is daarom belangrijk om te beseffen dat de schuld niet ligt bij de mensen met wie je het oneens bent. We moeten stoppen met denken in groepen als voor en tegen, laag opgeleid en hoog opgeleid en gevaccineerd en ongevaccineerd. We vormen allemaal één samenleving. Er bestaat een normale situatie, namelijk het oude normaal van 2019 en eerder. Dat is een normaal dat altijd al door vrijwel iedereen als de norm gezien wordt en is dus het referentiepunt. Ik denk dat we het allemaal eens zijn over het feit dat gedrag dat afwijkt van de norm, zoals alle coronamaatregelen, niet voor altijd kan doorgaan. De coronacrisis is vooral een politieke crisis, geen gezondheidscrisis. Meningen vallen meestal samen met een politieke voorkeur en dat is niet toevallig. Voorstanders van de maatregelen zijn vaker links, tegenstanders zijn vaker rechts. Dat heeft de overheid geraffineerd gedaan. Ik begrijp dat het verleidelijk en makkelijk is om te haten. Want de mensen met wie je het fundamenteel oneens bent, zijn vaak dezelfde mensen waar je al stiekem een hekel aan hebt. Met die mentaliteit bereiken we echter niks. Iedereen moet weer normaal gaan doen. Dat betekent dat al het aangeleerde afwijkende gedrag op den duur moet verdwijnen. Kijk en oordeel dus niet over anderen, maar denk na over wat jij nodig hebt om te stoppen met het gehoorzamen van de maatregelen. Ik vraag wel eens aan mensen, wat wil je? Wanneer is het voor jou genoeg? Vaak krijg ik dan onrealistische antwoorden. Mensen eisen dat corona helemaal weggaat en ze helemaal geen risico's meer lopen. Dat is onmogelijk. Het leven zit nu eenmaal vol risico's, meer dan je zou vermoeden. Je kan altijd en overal ziek worden en doodgaan. Dat is geen reden om altijd maar bang te blijven. Maak je redenaties concreet. Wees kritisch. Stel eisen en voorwaarden als de overheid wil dat je gehoorzaamt. Dat is je recht en je plicht. Geloof je de overheid dat je je vrijheid terugkrijgt na 3 prikken? Pak dan na het prikken je vrijheid terug en stop met alle maatregelen. Geloof je dat mondkapjes helpen op plekken waar geen 1,5 meter gehouden kan worden? Draag dan geen mondkapje waar dat wel kan. Gehoorzaam je voor kwetsbare mensen vanwege hun gezondheid? Ga dan niet mee met totalitaire registratiemethoden, zoals de QR-code. Of werk je vaccin soms alleen als je naam in hun database staat. Val geen mensen aan die eerder bereid zijn terug te keren naar het oude normaal. Gebruik geen dooddoeners, drogredenaties en moraalnarcisme om je zin door te drukken. Besef dat niemand ziek wil worden of dood wil en dat er gegronde redenen zijn om te twijfelen aan de intenties van overheden. Inmiddels zitten we al meer dan 650 dagen met coronamaatregelen. We komen hieruit zodra iedereen weer normaal gaat doen. Het is duidelijk dat het geen killervirus is. Alle mogelijke cijfers zijn vrijwel gelijk aan voorgaande jaren. De maatregelen zijn politiek, willekeurig en onlogisch. Medisch gezien is dat een hele geruststelling. Laat je dan ook geruststellen en wees niet meer bang. Ik wens iedereen veel wijsheid toe. Denk altijd zelf na. Fijne feestdagen en alvast mijn beste wensen voor 2022.